Zet op zonnige dagen je zonnepanelen uit. Dat verzoek doen netbeheerder Stedin en energiemaatschappij Eneco in delen van Zeeland, omdat anders het stroomnet daar dreigt te bezwijken. Wat moet je verder? Het is lastig. Een hele moeilijke beslissing ook voor de mensen die in overweging nemen om nu zonnepanelen aan te schaffen. En verder in deze Zeeland nu. Rechtszaak rond moord Mechteld Renema van start. En van de ene crisisorganisatie naar de andere. Goedenavond. Om te voorkomen dat op zonnige dagen het stroomnet bezwijkt, krijgen huishoudens met zonnepanelen vanaf volgende maand het verzoek hun panelen uit te zetten. Het gaat om een proefproject van netbeheerder Stedin en energiemaatschappij Eneco op Schouwen-Duiveland, Tholen en Sint-Philipsland. Het is voor het eerst in Nederland dat huishoudens wordt gevraagd hun zonnepanelen af te schakelen. Stedin en Eneco grijpen naar deze maatregel omdat het krappe stroomnet op de eilanden te weinig capaciteit heeft. Huishoudens wordt gevraagd om vrijwillig mee te doen. We hebben zelf al bedacht, als we moeten gaan betalen ervoor, voor het terugleveren, dan trekken we zelf wel 10 panelen eruit en de rest laten we dan meedraaien. En we gebruiken zoveel mogelijk zelf. Ja, ik had ook een offerte liggen van een lokale installateur hier in Zierikzee. En ik besteed het geld aan voorzetramen aan de binnenkant, isolatieglas achter. En ik denk dat het een betere investering is. Dan is het een en dan is het ander. En er is niet... Monteren wordt ook al afgebouwd? Het wordt ook, heb ik ook gelezen gisteren. Dus ja... Huishoudens die klant zijn bij Eneco kunnen meedoen en krijgen wel een vergoeding ervoor. Wat moet je verder? Het is lastig. Een hele moeilijke beslissing ook voor de mensen die in overweging nemen om nu zonnepanelen aan te schaffen. Bij u komen ze voorlopig niet, dat is duidelijk. Bij mij komen ze niet, nee. Op heel zonnige dagen houdt Stedin zijn hart vast. Dan komt er vanaf hier van Schouwen en Tholen veel te veel stroom en het veel te krappe net op. En daarom grijpt Stedin nu naar deze maatregel. En dat is ongekend. En toont ook aan dat de problemen op het net hier steeds groter worden. De provincie gaat niet in beroep tegen de uitbreidingsplannen van het Roompot Beach Resort bij Kamperland. Eerder gaf de gemeente Noord-Beveland al toestemming voor de uitbreiding. Gedeputeerde Staten laat nu weten dat ze de uitbreiding met 21 hectare beperkt vindt en dat het voldoet aan de omgevingsverordening. Daarbij tekenen ze aan dat het aantal bedden bij de uitbreiding niet zal toenemen. Tegenstanders vinden de uitbreiding juist buitenproportioneel en een aantasting van de openbare ruimte. Zij bereiden nu een gang naar de Raad van State voor om de uitbreiding alsnog tegen te kunnen houden. PvdA GroenLinks in Provinciale Staten wil dat de provincie stopt met het subsidiëren van bedrijven of evenementen als die krabben en kreeften levend koken. Aanleiding voor het verzoek is nieuw onderzoek waaruit zou blijken dat krabben en kreeften wel degelijk pijn lijden als ze levend in kokend water worden bereid. De dieren zouden ook met een messteek of een elektrische schok kunnen worden gedood, stelt de partij. Het liefst wil PvdA GroenLinks een verbod op het levend koken van schaaldieren. In Middelburg is de rechtszaak begonnen tegen de 38-jarige ex-vriend van Mechteld Renema. Zij werd vorig jaar april met veel geweld in haar huis in Middelburg om het leven gebracht. En bij de rechtbank in Middelburg staat voor ons verslaggever Mercy Kamermans. Ja, vandaag dus de inhoudelijke behandeling gestart. Wat is er allemaal besproken? Ja, het ging vandaag om de feiten. Dus de verdachte werd ondervraagd over wat er nou precies is gebeurd op die bewuste avond. Ook ging het over zijn geestelijke gesteldheid. En de dochter van Mechteld heeft een slachtofferverklaring voorgelezen. Maar het belangrijkste eigenlijk, de strafeis, die is er nog niet. En dat gaat ook nog even duren, want er moet nog een psychiater gehoord worden. En pas daarna kan het OM vertellen welke straf zij vinden dat de verdachte moet krijgen. Ja, wat vertelde de verdachte zelf over die bewuste dag? Ja, hij zei dat ze die avond een fikse ruzie hadden. Ze zaten samen op bed met een drankje erbij. Ze hadden overigens wel eens vaker flinke ruzies. Ja, en toen maakte Mechteld volgens hem een paar kwetsende opmerkingen, waardoor hij helemaal door het lint is gegaan. Laten we even kijken hoe dat toen die dag precies ging. Op 19 april 2023 komt er een melding bij de politie binnen dat Mechteld Renema niet op haar werk bij Scalda in Middelburg is verschenen. Agenten die daar op polshoogte nemen bij haar woning in de Middelburgse wijk Douwendalen vinden haar levenloze lichaam. Het duurt 5 dagen voordat de verdachte kan worden opgepakt.
De politie heeft hem al meteen in beeld, maar kan hem niet vinden. Uiteindelijk meldt hij zichzelf bij het politiebureau. Uit onderzoek blijkt dat Mechtelt om het leven kwam door zeer veel geweld. Ze had onder meer 32 steekwonden. Volgens bekenden hadden Mechtelt en de verdachte een onstuimige relatie en zou ze eerder door hem mishandeld zijn. Mercy, was er behalve de dochter nog meer familie van Mechtelt aanwezig bij de zitting vandaag? Jazeker, er waren meer familieleden en ook andere bekenden van Mechtelt aanwezig. Zij zaten boven op de publieke tribune achter glas, dus afgezonderd van de verdachte en zijn familie. En zoals gezegd heeft de dochter van Mechtelt dus nog ook een slachtofferverklaring afgelegd en dat was indrukwekkend. Ik had al lang iets verwacht. Niet dat ze dood zou zijn, maar wel dat het verkeerd zou gaan. Ik weet nog dat ik dacht, dit is dus het moment. Ik moet naar de politie. Ik moet bellen. Mijn baas die nog naast me stond zei, hier was je al lang bang voor. Dit moment zal voor altijd een kernherinnering blijven van deze gebeurtenis. Het verscheurende nieuws dat onze moeder was overleden. Ja, indrukwekkend. Hoe reageerde de verdachte hierop? Nou, eigenlijk toonde hij weinig emotie gedurende de hele zitting. Hij zei wel meerdere keren dat hij ontzettende spijt heeft van wat er is gebeurd. Maar ook na die slachtofferverklaring, ja, het leek hem niet heel veel te doen. Hij maakt zich vooral druk over de straf die hem boven het hoofd hangt. Het is namelijk zo dat hij volgens onderzoek een persoonlijkheidsstoornis zou hebben. En daar hoort dan eventueel TBS met dwangverpleging bij. Nou, dat wil hij absoluut niet. Hij wil gewoon een gevangenisstraf. Ja, dan weet hij waar hij aan toe is. Maar voor het zover is, totdat hij en ook wij weten welke straf hij krijgt, zijn we maanden verder. Dat volgt waarschijnlijk pas einde van dit jaar. Mercy Kamermans, dankjewel. De leerlingen van basisschool De Parelburgt in Oost-Soerburg keren definitief niet meer terug naar het oude schoolgebouw. Volgens de gemeente, de onderwijskoepel en de kinderopvangorganisatie die hier waren gehuisvest, is het pand onveilig na de brand vorige week en is er geen zicht op verbetering. De school zou al lang en breed verhuisd moeten zijn naar een nieuw gebouw, maar dat is nog niet klaar. Een crisisteam gaat nu naastig op zoek naar een alternatieve locatie om het onderwijs te kunnen hervatten. Spits Daniel Wissel en voetbalclub Goes hebben hun samenwerking beëindigd. Het contract van de speler wordt ontbonden. Aanleiding is een conflict met trainer Dennis de Nooijer tijdens de voorbereiding op het nieuwe seizoen. Wissel was vorig seizoen aanvoerder en topscorer bij Goes, dat kampioen werd en zo promoveerde naar de 3e divisie. Ze was nog maar net goed en wel begonnen als directeur van de Zeeuwse GGD toen de coronacrisis uitbrak en het voor de gezondheidsorganisatie alle hens aan dek was. Aan Joke Gamers de taak alles in goede banen te leiden. En nu de pandemie in het verleden ligt, verruilt ze de GGD voor de veiligheidsregio Zeeland. Al laat ze de GGD niet helemaal los. Ook na haar overstap naar de veiligheidsregio blijft ze nog 1 dag per week bij de GGD werken. En hoewel ze dus niet helemaal weggaat bij de GGD, voelt het toch als het einde van een tijdperk. Voor mij dan, en niet voor de GGD, maar het is voor mij wel een beetje het einde van een tijdperk. Waarin er ook heel veel gebeurd is bij de GGD de afgelopen jaren. En voor de GGD is het natuurlijk belangrijk dat er ook versterking komt op die functie van die directeur. Dat gaan we ook doen, want daar is natuurlijk ook alle aandacht voor nodig. Want er is nog een hoop te doen. We hebben een hoop gedaan, maar er is ook nog een heleboel te doen. Vooral de komst van corona zette de boel op scherp. Ja, dat was een hele bijzondere periode. Voor persoonlijk, al omdat ik net begonnen was, niet eens nog allemaal wist hoe alles werkte. En daar hadden we ineens corona. Dus dat was al heel bijzonder. Maar ook hier voor de medewerkers, dat we ineens toch echt, we zijn een crisisorganisatie. Kijk eens hoeveel mensen we hebben zitten bij de jeugdgezondheidszorg, bij infectieziektebestrijding. Als we dat allemaal bundelen, wat kunnen we dan betekenen in die opschaling? We waren een organisatie van ruim 300 medewerkers. En een half jaar later in de piek zaten er 1200 medewerkers. Ook dat heb je als organisatie allemaal maar te organiseren. En als organisatie hebben we daar veel van geleerd. Ik heb er ook veel van geleerd. En ik denk ook altijd nog, als ik aan corona denk, dat we niet moeten vergeten. Het heeft dingen gebracht, maar het heeft ook veel gekost. Er is heel veel menselijk leed geweest. Er zijn heel veel situaties geweest die je misschien wel graag met elkaar anders had gedaan. Dat moeten we ook niet vergeten. En daar moeten we ook van leren. Ze is vooral ook trots op wat de GGD-collega's allemaal hebben bereikt de afgelopen jaren.
op alle verschillende afdelingen die we hebben bij de GGD. We doen heel veel werk, meer op de achtergrond voor de burger, maar zo belangrijk om gezond en veilig hier in Zeeland te kunnen leven. Dus waar ben ik het meest trots op? Op de bevlogenheid en de betrokkenheid, de kennis en de kunde van al onze medewerkers. Dat was er toen ik kwam, dat is er nog steeds, dat gaat er ook zeker blijven. Maar ze heeft ook zorgen over de toekomst van de GGD, want aan de horizon doemt een mogelijke bezuinigingsslag op. Er zijn ook veel dingen onzeker. Hè? Kijk naar het hoofdlijnenakkoord, daar staan ook weer allerlei bezuinigingen in die de publieke gezondheidszorg gaan raken. En dus ook gelijk raken wat hebben gemeenten ook te besteden aan de publieke gezondheidszorg. Dus er zit heel veel onzekerheid. We hebben veel wettelijke taken, er zit onzekerheid. Dus we blijven op zoek naar hoe doen wij, met de middelen die we hebben, hoe doen wij ons werk dan zo goed mogelijk. Dat blijft ook altijd het gesprek, denk ik, met de gemeente. Daar maak ik me wel zorgen over, ja. Binnenkort maakt ze definitief de overstap naar de veiligheidsregio. Al staat dus ook hier bij de GGD Zeeland de deur nog altijd op een kier. Het begon zonnig en droog bij een stevige zuidwestenwind. En die voerde in de loop van de middag steeds meer bewolking aan, waardoor de zon langzaamaan uit het zicht verdween. Morgen neemt de wind nog wat in kracht toe, met aan de kust ook kans op windstoten. Het blijft bewolkt en er is daardoor ook kans op regen bij maximaal 22 graden. En tot zover deze Zeeland Nu van vandaag, die we begonnen met het nieuws dat zonnepaneelbezitters in delen van Zeeland wordt gevraagd hun panelen uit te zetten op zonnige dagen. Meer daarover op onze site en in de app. En daar vind je ook al het andere nieuws uit deze uitzending terug. Voor nu een hele fijne avond.